Vandaag een antwoord op de vraag van Tini. Tini is een zeer gevoelig persoon. Tini raakt daardoor enorm snel overprikkeld. Ze is dus niet enorm gevoelig, maar overgevoelig. Tini vraagt zich af of ze met haar voeding ook invloed uit kan oefenen op deze overgevoeligheid en dus het feit dat ze zo snel overprikkeld raakt als gevolg daarvan. Dat is de vraag van Tini. Nou, Tini, we moeten eerst gaan begrijpen waar overgevoelige reacties van je cellen. Wanneer er sprake is van overgevoeligheid en het snel overprikkeld raken, dan is er namelijk sprake van overgevoelige reacties van je cellen, afweerreacties van je cellen. Waar dat het gevolg van is, want pas wanneer we begrijpen waar dat het gevolg van is, dan kunnen we ook gaan begrijpen of we daar met onze voeding invloed op uit kunnen oefenen. En zo ja, welke invloed? Je hebt vele, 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 vele cellen in je lijf. En al die cellen zijn in het bezit van een celmembraan. En dat betreft een lipidemembraan. En dat lipidemembraan dat is opgebouwd uit met name fosfolipiden. Dat worden ook wel membraanvetten genoemd. En tussen deze fosfolipiden, membraanvetten, zijn ook membraaneiwitten en cholesterolmoleculen gevestigd. Een deel van de membraaneiwitten dat gevestigd zit tussen de fosfolipiden, membraanvetten van de celmembranen van je cellen, betreffen receptoren. Deze receptoren, dat zijn membraaneiwitten waarmee je cellen in staat zijn om informatie, prikkels, van buitenaf te ontvangen. Alleen, membraaneiwitten, of eigenlijk eiwitten in algehele zin, zullen beschadigd raken, vervormen, denatureren, zodra deze in contact komen te staan met belastende stoffen, zuren. En zodra eiwitten, in dit geval membraaneiwitten, in dit geval receptoren, in contact komen te staan met belastende stoffen, met zuren, en daardoor beschadigd raken, vervormen, denatureren, dan zullen je cellen als reactie op de schade aan hun celmembranen overgevoelige reacties, afweerreacties gaan vertonen. En dat is wat jij ervaart als overgevoeligheid en dus overprikkeld raken. Wanneer jij overprikkeld bent geraakt, dan betekent dat dus dat de receptoren, de membraaneiwitten die gevestigd zitten tussen de fosfolipiden van je celmembranen, dat die beschadigd, vervormd zijn geraakt door contact met belastende stoffen. En dat dus je celmembranen daardoor beschadigd zijn geraakt en die overprikkelde, overgevoelige reactie van je cellen is daar dan een reactie op die schade. Dus overgevoeligheid, overgevoelige reacties van je cellen en dus snel overprikkeld raken, kan enkel voorkomen worden, zoveel mogelijk, wanneer de receptoren in de membranen van je cellen minder beschadigd raken. Want ja, dan hoeven je cellen ook geen overgevoelige, overprikkelde
reacties afweer reacties te gaan vertonen, zal jij geen overprikkeldheid, overgevoeligheid hoeven ervaren. Hoe zit het? Wanneer zullen de receptoren, de membranen in de celmembranen van je cellen, meer en minder snel beschadigd raken? Met overgevoelige reacties van je cellen, overprikkelde reacties van je cellen tot gevolg. Dat is wanneer de celmembranen van je cellen hun glycocalyx hebben verloren. Hoe zit het? De celmembranen van je cellen, die worden normaal gesproken bedekt met een beschermlaagje, een hydraterende, bevochtigende slijmlaag. Dat wordt de glycocalyx genoemd. Die glycocalyx die wordt gevormd uit membraanvetten, fosfolipiden en membraaneiwitten die een uitstekende keten van enkelvoudige suikers bezitten. En die suikers die lossen dan op in het vocht, in het extracellulaire milieu van je cel. En dat vormt dan een slijmlaagje. Als gevolg van dat slijmlaagje wat je celmembranen bedekt, bevochtigt en beschermt, zullen de receptoren, membraaneiwitten in de membranen van je cellen normaal gesproken niet snel in contact komen te staan met belastende stoffen, zullen ze niet snel beschadigen, zullen niet snel overgevoelige, overprikkelde reacties volgen, want dat slijmlaagje dat zorgt ervoor dat belastende stoffen op afstand gehouden kunnen worden van de moleculen die aanwezig zijn in je celmembranen, waaronder die membraaneiwitten, die receptoren. Alleen wanneer die glycocalyx, dus die slijmlaag van je cellen, ontbreekt, is afgetakeld, ja, dan bezitten de celmembranen van je cellen hun beschermlaagje niet meer. Dan kunnen dus wel belastende stoffen in contact komen te staan met de moleculen die aanwezig zijn in je celmembranen. Dus ook die membraaneiwitten, die receptoren. Dan kunnen die wel beschadigd raken en daar zal dan die overgevoelige reactie, die afweerreactie van je cellen, die jij ervaart als overprikkeld raken, ja, een reactie op zijn. Dus overgevoeligheid, wat dus een overgevoelige reactie van je cellen op schade aan de membranen van hun cellen is, kan enkel zoveel mogelijk voorkomen worden wanneer die glycocalyx, die slijmlaag van je cellen, maar intact blijft. Want dan kunnen belastende stoffen op afstand gehouden worden van de receptoren en andere membraaneiwitten in de membranen van je cellen, kan schade aan je celmembranen zoveel mogelijk voorkomen worden. Er zijn twee soorten processen die voortdurend plaats kunnen en liever ook wel moeten vinden in je cellen. Dat zijn katabole, afbrekende processen en anabole, opbouwende en herstellende processen. Gedurende de uitvoering van katabole processen worden grote voedingsstofmoleculen, waaronder eiwitten, waaronder vetten, opgenomen in je cellen, afgebroken tot kleinere delen in de lysosomen, afbraak- en afvalblaasjes van je cellen. Gedurende de uitvoering van anabole processen, opbouwende en herstellende processen, worden uit kleinere delen nieuwe grote voedingsstofmoleculen gevormd, waaronder nieuwe eiwitten, nieuwe vetten, waaronder nieuwe membraaneiwitten, nieuwe membraanvetten, waaronder die varianten met die uitstekende keten van enkelvoudige suikers, waar dus die slijmlaag door ontstaat. En worden deze nieuw gevormde membraanmoleculen met behulp van vesikels, transport- en secretie, uitscheidingsblaasjes, uitgescheiden richting de membranen van je cellen. En dan kan dus die slijmlaag, die dus gevormd wordt uit membraaneiwit en membraanvetten die een uitstekende keten van enkelvoudige suikers bezitten, kan hersteld worden. Kunnen de membraaneiwitten in de membranen van je cellen, waaronder die receptoren, weer beschermd worden? Zullen ze niet snel beschadigd raken? Zul jij geen overgevoelige reacties van je cellen hoeven ervaren? Maar dat is dus afhankelijk van
De uitvoering van anabole stofwisselingsprocessen in en door je cellen. Wanneer je iemand bent die heel snel overprikkeld raakt en dus overgevoelig is, dan betekent dit dat je cellen heel regelmatig overgevoelige reacties vertonen. Dat zijn dus afweerreacties. En dat dus de celmembranen van je cellen heel regelmatig beschadigd raken. En dat betekent dus dat de uitvoering van anabole stofwisselingsprocessen in en door je cellen niet goed verloopt. Want wanneer dat type proces in en door je cellen niet goed verloopt, dan zijn je cellen niet goed in staat om nieuwe membraanmoleculen te vormen, waaronder die membraaneiwit en membraanvetten die een uitstekende keten van enkelvoudige suikers bezitten en deze uit te scheiden met behulp van vesicles. En dan kan dus die glycocalyx, die slijmlaag van je cellen, kan niet in goede conditie gehouden worden, zal gaan aftakelen, gaan ontbreken. En dan zullen de membraaneiwitten die er gevestigd zitten tussen de membraanvetten van de celmembranen van je cellen in contact kunnen komen te staan met belastende stoffen. En daar zijn dus die overgevoelige reacties van je cellen. En jij die dat als overgevoeligheid ervaart, het gevolg van dat. Als antwoord op je vraag. Nee, nog niet helemaal trouwens. Want je vroeg hoe je voeding daarop van invloed is. Hoe is je voeding van invloed op of je cellen goed in staat zijn om die anabole stofwisselingsprocessen uit te voeren? Anabole stofwisselingsprocessen? Die kunnen je cellen enkel uitvoeren wanneer je cellen voldoende vocht en bouwstoffen bezitten. Alleen, een heel aantal bouwstoffen is essentieel. Dus wanneer jij die niet of te weinig met jouw voeding aanlevert, vocht en essentiële varianten van bouwstoffen, dan is de consequentie daarvan dat je cellen, alles alleen je lijf, niet goed in staat zijn om na uitvoering van katabole afbrekende processen, ook wel anabole, uit te voeren. Dat je cellen als gevolg daarvan niet in staat zijn om nieuwe membraanmoleculen te vormen en uitscheiden met behulp van vesicles, waaronder die membraaneiwitten, membraanvetten met een uitstekende keten van enkelvoudige suikers. Die membraanmoleculen die zorgen voor die slijmlaag, die glycocalyx van je cellen. En dan, ja dan, zullen je cellen hun beschermlaag niet meer bezitten en zullen de membraaneiwitten die gevestigd zitten tussen de fosfolipiden van je celmembranen, waaronder receptoren, heel snel in contact komen te staan met belastende stoffen, beschadigd raken, vervormen en daar zijn die overprikkelde, overgevoelige reacties van je cellen het gevolg van.